heb ik jarenlang gehad, die. Ja. Toen ging het slecht en toen moest ik naar vuur gaan. Dus die heb ik gewoon met een metsje erbij geprikt. Hè. Dus ging je naar vuur. Dit is weer regulier, hè. En nu zit ik heitje. Het zit gewoon. Gaat beter, hè? Maar ik get het. Maar ik kwam gisteren naar me toe. En ook met een jongen hun in de tuin. Dus die denkt in Algia van Joop in het Bloemerie. Ook best je kan dingen horen. Nu horen. Aanwezig. Leef dat wat van de oude wereld. Kijk erom. De kleurstelling van de marechaussee, die hadden meer groentinten. Ja, wel leuk. Zo leuk gedaan. Zullen wij wel smaak in Montfort? Ja. Vind ik wel. In Montfort schieten ze alleen aan Mathieu! Hier heeft alles kapot. Hoe zijn die mannen vermoord van?